Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. In Wieft zijn 6 Mali, waar zou de sterkste wezen. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal dat vanuit de Lemmer komt op de Iselmar, daar waar het van de midje zielt. En het is een strijdje in die IFK's en de spanning wordt heel iets verder opbouwd naar die finale van morgen. En daar praten we over in het Scootjesjournaal. En dat doen we met de matadoren van de A-klasse, de nummers 1 en 2. Klaas Couperus, Andor Faber is bij hem. En bij mij in de studio zit Jaap Hofstee van het Zwarte Wief. En een van de beste analisten, Elke Dijkstra, praat vanzelfs ik mooi. Dat alleer in het Scootjesjournaal. Maar je zou nou net zeggen, maar de Rijn, Lemmer is meer als alleen nog scootjesielen. Het is ik zinnen en mooi waar. Sueño cuando era pequeño, sin preocupación, en el corazón. Man, wat is er aan de hand? Ah, onze motor is kapot. Dus we moeten maar boken met naar onze scootjes daar. Hoe vier je dat? Hoe vier je dat? Nou, dat zal 50 meter wezen. Nou, succes. Ja, zeker weten, dankjewel. Ik wil eigenlijk wel een sleetje van. Bouke, kind dat? Ja, dat moet nog wel ook. Super. Nou. Hey, make een live lied? Ja, Go, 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 go! Dices que éramos felices, todo ya pasó, todo ya pasó. Sé que te corté las alas, él te hizo volar, él te hizo soñar. Ya no te creo, ya no te deseo. Solo te veo, solo te deseo. Ja, de Rijn die komt hier nou nog net mijn bakken naar onderen, maar van de midden wie het prachtig waar en ik prachtig ziel waar, kunnen we wel zeggen. Elke, heeft genoten? Ja, absoluut. Het was een hele moeilijke wedstrijd. De eerste was een redelijk snelle groot gat vooruit. Maar daarachterin daar gebeurde werkelijk van alles. Ja, het wie in Ja. grote griebes betekent. Ja, Ja. dat kan je wel stellen, ja. Ja. Jaap, geniet je dan ik tijdens de wedstrijd of heeft er helemaal geen tijd? Of, Ja, natuurlijk niet zwaar. Dat wat rent dan geniet je wel, hè? Ja. Want als er gang hebt en je kan wat hoogter rennen en zodat je wat een gatje slaan kan, ja, dat is super mooi natuurlijk. ja, daar heeft wel genoten. Ja, zeker. Ja, Ja, dat ja. ken ik het door. Ja, zullen we even jaren of dat op dat orenscootje ik zou wie? Denk het net ander. Nou, er is hier vooral nog een poerbeste stemming. En dat verbaast me. Ik denk toch de plak miszield joert, dat gaat net zo goed hier. Maar de stemming is hier nog poerbest bij Makkum. Maar de spanning, die zit er ook wel in, hè, vanmorgen. Want spannend, dat is het. Ja, wis. Spannend is het. Dadelijk volle meer van dat scootje van de 6 gebroeders en Klaas Couperus. Ja, Jaap, voordat we alles voor het jouwen, maar toch, het is zo spannend. Ja, zeker. Dat is ook wel hartstikke mooi. Dus we hadden het eerst net verwacht en er zitten nog 2 puntjes tussen. Dus ja, we shut wel. Ja, we zit wel. Is het eigenlijk vaak spannend bij de IFKS? Tot onderles daar nou, ook? Hè? ja, zeker. Want dit ben ik maar zo'n wedstrijd natuurlijk. Hè. Dus dan zit het vaak dichter bij elkaar. En ja, ben ik wel eens vaker dat er nog wel meer mensen gaat. Vrouwtje Meijer is nou eens een beetje, Ja. trot zakken. Maar ja, het is met deze temperatuur net zezen. Maar Nee. ja, de eerste plak zit er net maar in voor haar. Nee. Het Dus, gaat om deze 2. En het gaat om deze 2. Ja. Ik hier het van de week wat over zijn.
Maar ik hier die passeert, maar nee, ik vind het niks. mijn excuses, maar hij is erbij. Ja, dan was nou trots Ja, tof. ik maar trots tof. Ja, zo is het. Nou, wist wat? We doggen het wedstrijdverslag voordat we hier alles al bepraten en jou de beelden nog net zien hebben. En die begint, ja, hoe toevallig is het, maar de man die het nou naast me zit, voor zo'n spannende dag. Dus hier wordt het extra spannend, morgen ik nog. Hè. Het is eerst weer dat we waren zonder verwachting, maar dat zag ik al wat in, dus we hopen dat we mooi zielen kennen. Wat wordt je tactiek, Joet? Nou, hetzelfde zoals we goed starten en dan zien we het wel. We hebben verder net echt een tactiek, waar ze het mogelijk bij de hoogste tonnen werden. Jouw punt verschil? Ja, Het kin. het kan, maar ze heel constant zielt. Hun slechtste wedstrijd is van mij Fjouwer, die is van nu 6, dus ze heeft weinig uittrek, dus het wordt nog wel spannend. Ja. Leeft het echt van misschien kan het nog? Ja, natuurlijk. We gaan er wel vol voor. Dus dus misschien wat meer risico nemen. We zullen wel echt even niet boven nou. De kans krijg je net zo vaak, denk ik, in die IFK's dat je zak constant ziet zonder fouten. En meestal heb je altijd nog een slechte wedstrijd. Die kan je nog komen, je weet het net. Maar daar gaan we net vanuit. Je bent scherp. Ja, we zijn wel scherp. Het gaat nou hartstikke goed met de startdek. Dat is altijd nu het probleem. Nou, dit hier hebben zij is een goede start maken. Ik een keer algemene terugroep, die weet toen ik hartstikke goed al. Ja, dus wat dat betreft ben ik heel tevreden. Daar hebben we echt gewoon een stapje maken. Nou, dat zullen we even waarom in het klassement. Daarin staat het Zwarte Wief op het tweede plak. 4 punten achter de 6 gebroeders van Klaas Cuperus en krekt voor de jonge Jasper van vrouwtje Ozinga-Meijer. In de Lemsterbaai op de Iselmar krijgen Jaap Hofstee en Simon Nieuw de kans om een onval te dwaan op die koppositie. Dan gaan we naar de start. Juster Kelle het nog zwier, maar het probleem van te meer wien speelt Joet op de Lemmer net. Mooi een liets beetje vertraging giet krek naar Jelvertrein de hele vloot van start en daardoor blikken dat de Emanuel van Marijn Olsthoorn op een nij poerbest van start giet. Juster woensal op de Tjoekemar bij Ichtenderbregen en ik joet het er weer goed uit voor Olsthoorn en zijn bemanning. En als de kop van het veld onkomt bij de bopperste tonnen is de Emanuel dan ik de eerste. Hij wordt volgetrokken Tony Brundel en de Lietse Lies. Het Zwarte Wief lieken de beste papieren te hebben voor de tweede plak. Maar ze lezen in de uitschieten wien en verliezen dat terug terrein. Jestermar giet als nummer 3 om de tonnen. Krekt en hij, dan giet het helemaal mis bij de bopperste tonnen. Want wat bad er? Het Zwarte Wief van Jaap Hofstee krijgt een drukker in de kont van Paul de Koe en de hoop op zegen. Een situatie dat scheidsrechter Jos Spijkerman ingriepen had. En de dochter, hij jouwt de hoop op zegen een strafroentje. En waar vinden we dan Hielendal achterin? Dat is Makkem Klaas Cuperus. Zij binnen Hielendal achterin het veld en Matte in de achtervolging. En dan liek het de rest waarom en kan scheidsrechter Spijkerman misschien wel even een bakje koffie drinken. Maar niet is minder weer, want bij de tweede tonnen giet het weer mis. De raderhoek van Michiel Kalsbeek jouwt meer om tegen Lucas Bauma en de Grutte Pier. Spijkerman jouwt ik de raderhoek een strafroentje. Daar is er al. De strenge man. Als we waarom gaan dan naar de kop van het veld, nadat de vlagen weer in kin. Dan zorgen we dat Tony Brundel en de Lietse Lies goed uit het kruisrek komen. De kampioen van hier neemt de koppositie over van Marijn Olsthoorn en de Emanuel. Brundel, die ontnauwt daar net een heel goed kampioenschap zielt, liet hem nou dus onder kop zijn. Daarachter docht het Zwarte Wief goede zaken. Jaap Hofstee en zijn bemanning profiteren van een goede slag. Ze kunnen het dorp Jestermar van Gele Tadema verdreeuwen van het tweede plak. Problemen binden nog heel tijd voor Klaas Cuperus en de 6 gebroeders. Het slagen de Makkemers maar net om voor te komen uit die achterrein. Ze hebben wel één plakje op schoot, maar met het 15e plak zit de 6 gebroeders niet op. In de onval, dat is wat ze matten. Onvallen dat gebeurt voorin, want in het kruisrek beziekt Marijn Olsthoorn met de Emanuel het eerste plak weer om te pakken van de Lietse Lies van Tony Brundel. Hij neemt risico en dat docht geen vertuten. Nee, slimmer, de Emanuel verliest je terug het tweede plak onder het Zwarte Wief. Jaap Hofstee kan binnen terugdraaien. Hier gaan ze voor de Emanuel om de tonnen. Het Zwarte Wief docht hele goede zaken voor het klassement. En op wij naar het strand zorgen we dan de noemers 3 en 4 van het klassement. Dat binnen de jonge Jasper en de Wilde Wietse. 9e en 10e. Vrouwtje Ozinga-Meijer die krijgt ik het skip weer net echt onder praat.
En voorin jouw Tony Brundel de vastsprong net meer voor de kampioen van Verlini hier Litjen. Dat hij het kin weest voor de Lietse Lies. Bliedskip. Het Zwarte Wief, het Twadde en de Emanuel Trets. En dan is het wachtje op de klassementsleider Makkem. En die komen als laatste of als 12e binnen. Dat is net echt meer stabiel. En dat is wat we hield iets zijn. Daar zit hun kracht, die stabiliteit. Wat kan er dan gebeuren? Wat is dat dan, Ilke? Nou ja, het had hun tot nu toe best iedere keer goed uit de startblok aan. En als het dan voorin zit, ja, dan komt ik volop in de situaties zien. En nou hier ze minder start. En dan mast al die skippen voorbij. Maar dan nog, maar de macht die ze van de week jongen letten ha, ja, het leek wel dat ze gewoon echt de handremmer ophielden. Ja. Want er waren zoveel fouten nog maken terug oorskippen onderwijs. Er profiteren ben kunnen. rondjes draait om mijn leven, er ben skippen op me gebatst en alles en dat wat. Dus ja, als ik gewoon denk ik in één keer alles loslaten hier in de zin van net te schoten, maar we gaan gewoon zielen en show waar we komen. Ja, dan hielden ze net als mij nog volle verder komen kennen dan de 12e plak. Ja, op zich dan ik hield dit achterom. Van waar ben ze? Nee, dat valt wel mee. Dus Sinona Ja, je houdt je concurrent wel in de gaten, ja, toch? natuurlijk. Dus Sinona was even achterom, maar je moet dan wel gefocust blijven op je eigen vooruitgang. En wij wonen graag die KL voorbij. Dus dan zit er weer een extra plakje tussen. Dus daar ben je echt mee bezig. Maar daar is er echt wel Ian Dietsen en dan even nog Ja, verteld. ik zit het zelf ook wel natuurlijk. Dus, Ja. Maar je moet je er net aanleiden. Nee, zij is. Maar de hardtrack die stoot zo is van voor de wedstrijd is helemaal omdraaid. Nou. Ja. Ja, zeker. Dat is nou gunstig voor u. Dus wij mijn 6 puntjes. Komen we dadelijk op waarom. oké. Komen we dadelijk op waarom. Maar eerst moeten wij verzels naar de winnaar van de dag. Want die is ik belangrijk. Tony Brundel. Ja, prachtige start. Een super start. Dat is alles. Nou ja, en verleden jaar hebben we hier ook gewonnen. Nou, dit is nou weer mooi, hè? De eerste plekje, dat hebben we nog niet gehad van de week. Nee, daarom. Je zijn verliezen hier, hebben we hier ook gewonnen. Hier je meteen een goed gevoel van de morgen? Nou, we hebben even gepraat met z'n allen. We hebben kleine dingetjes veranderd. Dat hij wat beter aan de wind loopt. Nou, dat is goed uitgepakt. Ja, en die start is zo bepalend. Dus, Vrouwtje nog begonnen we zo goed deze week. Wat is er aan de hoorn? Ja, eigenlijk weet ik het net. De lastige wien, verkeerde valkeuze maken. Ik moet net meer een valkwisselen. En ik denk dat dat het grutsheuvel is. Hoe is u nou op de laatste dagen waarom? Ja, nou ja, wij jouwen nooit op. Dat is wel zo. Hè? We proberen altijd de wol om in te pakken. Ja, en je ziel, ja, maar het is verkeerde keus. Clear. Nou ja, dat gebeurt. Hoe gist nou de wedstrijd van morgen in? Dan ga je voor het eerste plak natuurlijk. Dat doen we elke dag. En hoe pepst dat dan weer op? Nou, we hebben straks even een evaluatie en een biertje erbij. En dan morgen weer met frisse moed tegenaan. En vallen er dan ook raken worden? Ben je hem dan ook lulk? Of hoe zit dat met die frustratie op dat moment? Nee, je hoeft net leuk te worden. Bij wit zelf wel werd het onluid. Een topsporter die neemt zijn verlies. Ja, zo is dat. Zo is het. Nou, zei ze wat interessants, Elke. Want ze zei, ik mag geen fok meer wisselen. Mag dat net meer? Nou, ik ben er al even uit. Dus misschien weet Jaap het nog beter. Maar net als mij, meestal de mooiste 2 fokken aan boord hebben. Zoveel turen. Dus ja, misschien en dan net treien, net als mij. Ja, wel treien. Wel treien Treien vak met 2 grutsen. En die moest ik aan boord meenemen. Ja. Ja. Dus ja, net als mij moet er dan altijd een wissel worden. Ja. Hè? Nou, dan had ze er al treien broekt. Ja, maar dan moet je onbeperkt broek Dan al. moet je Ieder raak een oren vak Ja. opzetten, net als mij. Dan Dus. bleef het een mysterie. Ja, ik zou het niet weten. Nee, die weet het ik net. Nou, feit is dat ze voor het kampioenschap net meer mij docht. Maar dat brengt me ik bij de daguitslag en het algemeen klassement. Winnaar Tony Brundel met Lietse Lies. Het Zwarte Wief, Twadde, Emanuel Tredde, Utentus, vierde de Strietbeur. 5e het dorp Jestermar, weer mooi bovenin. Maar het zegde plak, de Raderhoek, Zonde. Ik heb die hier het beste zielt van het 14e naar het Zonde plak joert. De 3 gebroeders, 8e de jonge Jasper, 9e de Wilde Wietse, 10e de Gruttepier, 11e de 3 gebroeders. 12e de eenvoud, 13e hoop op zegen, 14e Elkje 2, 15e en de jonge Rijn eindigen als laatste. En dan het
algemeen klassement, die heb ik daar lezen. Die hier Jaap al even van me leent. Op het eerste plak de 6 gebroeders met 12 punten. Met 14 punten. Jaap Hofstee 16, 2 punten erachter. Vrouwtje Oorzinga Meijer 23,9. Dan Tony Brundel met 24,9. Nou, de cijfers kun je zelf wel even lezen. Sikke Heerskop 5e. Gele Tadema 6e. Sibo Sieslingsonde. Arend Wissen de Boer 8e. Marijn Olsthoorn 9e. Lucas Bauma 10e. Florian Zwart 11e. Michiel Kalsbeek 12e. Jeroen de Vries 13e. Erik Jonker 14e. Remy de Boer 15e. En Paul de Koe stiert op het 16e plak. Daaronderin is dat natuurlijk ook vervelend, hè? Ja, dat is, maar dit bent volgens mij al je de promovenda van Vlietnier volgens mij. Dus, ja, het is het workenwisseling. Dat is workenwisseling, ja. Ik ga er een keer gewoon was jongen. Joh, ik werd, dat denk ik van ja, daar worden toch wel hele grote fouten maken. Ja. Ja. Net te zeggen dat ze dan maar weer in de B-maat om dat te oefenen, maar dan val je er wel weer uit. Ja, to zeerst achter die al je meest fouten matchen? Of, Ja, ik zit het er vol achter me dan. Ja. Je moet focus op je skip, dus je kan net soms jaren wat garage of samen. Ja, dan moet je net naar zien, want dan ga je zelf van je koers houden. Ja. Dus, nee, we zitten mooi op voorin, dus we krijgen helemaal niks mee haast van alle protesten en situaties. Maar ja, je dus, ziet hem toch ik wel even in de ja, situatie. Dat even, hè. Dus bij de eerste ton is altijd spannend. En wij hadden wel een goede start. Alleen we konden tonnen krijgen met besielen. Dus moesten we een liedslagje maken. Toen kwamen we fout onder. Nou, dan kwam die stuurbootskippen eraan. Dus toen gingen we even een liedse aanvaringje. Ja, en toen heeft toch nog even naar de protestkamer geweest. Om te zeggen Ja, van we wat weten gebeurt nooit er wie in maar. de tonnen wel krijgen. Maar de umpire die wel even naar de stad kwam met de groene vlaggen. Dat we gewoon terug mochten. Groene vlaggen. Ja, dat is dan toch wel spannend. Dat is ook een ongeluk. Ja, maar de vraag is toch hem redden. We gingen het wel redden, maar we gingen het wel, wel moeilijk. Ja. Juist dus, hielden we hem hier in de studio. En toen weer de vraag van hoe neem je zo'n man? Toen kreeg ik een WhatsAppje, scootserjochter. Is dat net een mooie benaming voor deze man? De varende scootserjochter. Ja, de scootserjochter. Wij gaan naar de Makkemers, naar Andor en Klaas. Ja, werd op het stuit heerlijk eten wordt. Dat had ze hier goed regeld, die Makkemers. Skipper Klaas, Cuperus. Ja, we moeten het er toch nog even hoe gaan. Hoe koe dat Joert nou? 12e plak. Ja, het zie je net bij. Slechte start, verkeerde slag uit de start waar je en dan lijst achterom. Dan gaan wij eens concluderen. De hele week is zo mooi constant, zo mooi wat voorin. En Joert heb je eens dan donderdag hem er helemaal onderuit. Is dat dan puur door die slechte start of gaan er nog meer dingen mis? Nou ja, het lukte Joert even net. Dat hij was. Daar is de uittrekking voor. Maar ja, het probleem is, Jim had nou de minder scoren als is maar. Jaap Hofstee, die het op het tweede plak zit in het klassement, die had het nog net. Is dat nadelig misschien voor Jim, man? Ja, in principe wel. Maar we moeten gewoon Jim goed te zien. Dus, maar Jim zit Bob on. Dan wist Jaap Hofstee zit in de studio. Dan kiest hij zelf natuurlijk nog mooi in die underdog-rol manoeuvreren. Ben je hem de favoriet of is het Zwarte Wief dat? Ja, het Zwarte Wief is zeker de favoriet. Ja, hè? Toch wel. Ja. Waarom? Nou, die is zielig constanter dan is. Nou, dat hebben we Joert wel zien. Hoe zit het met de spanning? Begint hij al wat te komen? Je bent nou met hem al gezellig aan het eten. De sfeer zit er nog goed in, ondanks die minder race van Joert. Maar begint de spanning al wel wat op te komen? Een beetje wel, maar sinds de tijd dat we starten bij Joert X, dan is iedereen rustig en iedereen doet gewoon zijn denkje. Dus dat valt eigenlijk wel mee. Maar dat kan ik me net voorstellen dat dat mooi niks is, want ja, er staat echt wat op het spul. Ja, dat geven we mooi zien. Ik ben benieuwd. Ben je Joert ook heel rustig en in principe gewoon heel veel kleer voor? Ja, zeker. Ja, we zijn gewoon als je een beetje vriend komen, dan gaat het vast goed. Maar dat misleren totaal. En dan zit je hem achterin. Ja, het voordeel is dan wel, denk ik, de kist Fadi mooi alle concurrenten in de gaten houden. Ja, toen we echt zeggen in de lijn in de rij in tijd hoor. Maar ja, daar ga je dan net zo vol aan, denk ik. Nee. En dan ben ik wel bezig van, hoe gaan we zien dat we er een beetje vooruit komen. En hoe komt het morgen? Heb je nog een speciale tactiek hoe je hem Fabio hier morgen? Nee, gewoon Siele zaten we altijd door. Gewoon lekker... Nou, net zoals Joert, hoop ik. Nee, net zoals Joert. Nee, zeker net. Nee, gewoon lekker uit de start te komen en een beetje voor in te komen. Maar zullen je met Zwarte Wief in de gaten horen? Nou, we letten heus wel eens even op bij ze lezen, maar ik denk net dat we zelf op zullen zieken. Dat is het plan sowieso net. En jong, betiert op bed? Of kist dan net sliepen van de spanning? Nou, we zijn eerst naar de feesttinten en dan lekker op bed. Ja, feesttinten, dat kennen we nog wel hoor. Net, dat is de ideale tarriering. Dat denk ik haast al, ja. Dan moet dat goed komen, als ik daar zeg, ja, denk ik mooi. Nou, dat hoop ik al, ja.
we kennen er ooit van, alleen om zo naar bed gaan. Maar dan, als het dan mislukt, dan is dat het probleem hier. Dan maar mooi naar de feesttenten. De Makkemus die ben je in de feesttenten dus de ideale tarriering op die spannende dag van morgen. Ja, en treft hij daar? Ja, vast. We Ja? sowieso naar de prijsuitreiking. Ja, dat moet sowieso. Maar hingen. ja, je zoet bij een heel soort andere sporten is het onvoorstelbaar dat je een joen voor de finale nog even een bier gaat. Ja, dat is wel een appje. Ja. Nee, maar ja, dat valt hier wel een beetje mee. Je moet je net helemaal, een beetje in de gaten houden. Maar hij start pas bij jou wat trein, dus je kan even uitsliepen. Ja. Dus wat dat betreft. Ja, hoe laat begin je met je tarierings? Hangt een beetje van het waar al. Dat een hele ware type is als het daar ervoor. Dan beginnen we gewoon 's morgens wat te zien. En als het een beetje hetzelfde is, dan beginnen we gewoon om 1 uur gaan we los. En dan gaan we niet een stuk terug. Maar als het wel een beetje oors is, zoals in Hilpen hebben we hele morgen eigenlijk zield. Om hem maar goed te krijgen. Ja, maar die golfkussen zaten bij helemaal dat wend. En dan hebben we wel echt even echt oeren maken. Ja. Dus we zijn ook kapot aan het eind van de dag. Maar toen hebben we ook een goed zield en dan hebben we een derde plakje. Ja. Dus ja, we zijn wel tevreden. Ja. Nou, zei Klaas, wij zijn de underdog. Nou ja, dat denk ik niet, want hij stiet nog een beetje voor. Dus hij had de beste papieren had er maar voor in zitten. Ja, altijd maar voorin zit. Maar Ja. Elke, hoe zit dat nou? Want Gjalt zei ik van het Zwarte Wief heeft de beste papieren. Nou ja, dan moet het Zwarte Wief sowieso wel voor Makkum komen. Ja. Dus dat vind ik net. In feite had Makkum nog de beste papieren. Hij stiert voor. Alleen de oortrek van Jaap Hofstee is 6 punten. Dus die kan maximaal op 24 punten komen. En als ze beide wat achterin eindigen, dan denk je voor Klaasje Peres Hut. Want die krijgt er 12 punten, is je minst hoor. Ja. Dus zijn reserves binnen op maar. Ja. Maar als hij in je plakje voorbleelt, dan is het clear. Ja, ik zei voor de uitsturing van nou, dat herst al even rekenen. Nee. Nee, we hebben nog net een tijd, want ik heb naar het protestje in geweest. En ik krijg een wal Dat van. is het eerste wat je doet van wat... Ja, maar hoe stinken voor? Ja. Op zich op, maar hier hebben we net een tijd. Nee? Dus, Ja. Nee, dan net. Maar rekening kom je net vooruit. Nee, maar rekening, maar je wilt toch wel ergens weten. Ja, natuurlijk. We hebben wel even rekenen nou. We krijgen even uitrekenen. Dus wat dat betreft. Maar wij zien het dan net op door hetzelfde als Klaas. We zien zijn eigen wedstrijd. Want als we ergens op een focus zien op een oor, dan gaat het allemaal mis. Ja. Als we toen tactiek hebben, dan, dat zei het Klaas, nee, we willen gewoon best zielen. Ja, nou, dat is muziek zijn we door dezelfde tactiek. Die heeft het nou te heel goed uitpakken. We willen elke keer bij de eerste size eindigen. Dus ja, maar zo'n steeds keer hij moet verdedigen in het zielen toch? Dat ken, maar ja, dat zeg ik. Maar in de voetbal wel, dan verlies ik direct. Aanvallen is de beste verdediging. Ja, je moet gewoon je eigen ding doen. Dat is een hele slechte tactiek. Als je er precies achter zit, dan in de regel komen er dan ook wel 6 tussen. Ja. Als het vervolging is. Dus dat is... Maar hij maakt wel waar, ja. Ja. Hier niet hem dit van tevoren toch trouwens? Ja. Nee, dat zien we absoluut net toch. Wij helemaal in het begin doen we al een doelstelling, begin van het jaar. Dat we ergens in februari al of januari, toen zijn we wel bij de top 6 zitten. Nevens Vleentier. Maar toen kwam die hele gewichtsformule er nog bij. Dat hebben we toen aan het begin calculeerd. Dus toen moesten we de 3 ton aan gewicht in hebben. Dus toen dachten we, nou, dan wordt het nog wel spannend dat we überhaupt inbloeien. Ja. Dus en dan had het wel heel goed uitgepakt. Alleen we zijn wel steeds aan het ziekje, van wat is nou de optimale instelling. Want het is een hele skipburn. Dus wanneer zet je dat verneemt dat echt? Ja, dat vernemen we. De 3 ton is net een beetje. Dus je verneemt het wel echt. Je moet het wel op mij slepen. Wat heeft er om verhoording dan? Nou, wij sowieso ronde vleent hier 10 jaar is ik niet goed. Het na hier we vol beter aan erin. Dat de balans tussen het grutziel, want vleent hier we naar grutziel en de vak volle beter weer. En we hebben dit hier een vak erop zetten, dus dat maakt echt een wereld van verschil. Ja. En we met starten hebben we echt een bepaalde tactiek uitsprutsen en die pakt ik ook wel toe. Ja, en die hebben alle dagen nog nota nog. Tot nota wel, dus dat gaat hartstikke want goed. Soms zit je in positie dat het net slaagt. Nee, dat is ik zei. Joert zit me een beetje achter, we starten wel tweede rang, maar wel bij het startskip en dan komen we toch nog goed meekomen. Ja, achter Tony aan, die zit in de lengte. Me dunkt. Goed meekomen. Ja. Tweede worden. Nou, dat wie bij die Makkemus net zo. Ja, het nog heel iets goed bevalt al eens. Ik teer het eten, dat rekt het al aardig op. En dat is wel aardig. Een van de bemanningsleden, de orders daarvan, had deze hele weekend waan geweest om Joert het buffetje te rieden. En Kim wil zijn vrees dat dat nou ook ideaal is voor morgen zelfs. Meneer, mag ik jou wat vragen? Is deze maaltijd die je meer nou haalt, is dat echt de perfecte tariening voor morgen? Oh ja, zeker weten.
Zwaar het dat de spanning wat voor je dat je wat relaxed wordt en een goede boy vooral? Het levert een hoop uitschieten wien uit. Dat komt helemaal goed. Ja. Ja, als het dan van Jim komt, dan komt het misschien wel in de ziel van een oor. Dat hebben we zelf in de hand. Zelf even een beetje sturen. Ja. Hoe zit het met de spanning? Wow, ja. Ja, het kriebelt wel. Ja. Toch wel? Ja, een beetje wel, ja. En hoe zul je hem ervoor zwaar je dat morgen wat minder is? Want ja, als je onder volle spanning staat, dan wordt het presteren misschien wat dreger. Nee, valt wel mooi. Komt wel goed. Ja? Jawel. Praten we dat hier al? Ja. Nou, bij dit dan jou ook Jan Hoorn, dan lokweesken wel vast. Zeker, oké, bedankt. Zullen we nog even verder, want Jistie en ik nog lekker te eten. Meneer, ik ga even efter Jodel. Dit is de meneer van de catering trouwens, dat mag ik best even zijn weer, maar de vrouw erachter, die gaat even dat goeie buffet zwagen. Kom er maar eens even bij. Daar bist, kijk een beetje jonger. Hoe bevalt het bij de 6 gebroeders? Ja, dat gaat hartstikke best. Tevreden, hoe het er nodig gaat? Ja, zeker. We zijn in de C starten. En toen weer het al feest. En we zijn nu in de A. En we zitten deunen op het kampioenschap. En het is nog steeds feest, dus het gaat best. Maar de vraag, Joert, is voor zelfs, hoe zit het met de spanning? De spanning? Nou, Joert, die is er niet meer, want we nee, maar dat komt over zelfs al vanmorgen, denk ik dan. Oh, zo. Nou, die boot gaat hut. We gaan hut. We hebben de beste ploeg, denk ik, die skist ha. Op dit stuit. De sfeer is goed. Eten is goed. We drinken lekker bier, dus het gaat hartstikke best. Dus wij zijn wel kampioen. Alle omstandigheden binnen onwijzig. Zeker weten. Ja. En nou, Joen dus nog even de feesttent in en dan die perfecte die puntjes op de i zetten voor morgen. Ja. En nog even een klein dansje. Ja, dat helpt echt. Soepel in de heupen. Zeker weten. Want dan wist ik een beetje... dat mag ik op het skip vanzelfs. Ik klis een beetje op dat dek. Daar wist ik alleen maar stier van. Dus ja. Heel soort succes, mooi successen. Ja, dankjewel. Dat komt wel goed, als ik het zei hier, maar de makkers. Ja, Jaap Hofstee zullen oorzoek denk ik in de studio. Ja. Maar zij denken hier, het feest is mooi niet maken. Ja, het is ook wel mooi trouwens, Andor en Iermik, dat de skipper zei, het Zwarte Wief wordt het. En zijn bemanning die zei, nee, wij worden kampioen. Ja. Al een lastige vragen, hè? Ja. Maar wat denk je zelf? Ik heb geen flauw idee. Ik denk het echt helemaal van. Wat is misschien? Nee, maar het is, men krijgt hoe de staat erin. En dat is het. Ja. En de zielen wel heel snel. Dus wat dat betreft. We kunnen ze in het cruiserrek wel bijhouden. Maar ik denk dat ik iets van het waar hou. Ja. Dus ik ben wel benieuwd. Mijn hurdenwien ben nog ik wel vaak heel goed. Ja. Dus wij winnen altijd een licht waarschuwtje. En dan hebben we extra gewicht erin. Dus we zijn beter worden. Het waar, dus we zullen zien. Ja. Is het de start, Elke? Hing het helemaal alles vanaf? Nou, nee. Ja, als er met z'n tweeën min binnen, maakt het net zo verluid dan als ze zelf. Dus het is wel waar ze zitten. Het is Joert wie het natuurlijk een eerste wien. Dan komt hij hier over het landen. En dan krijgt hij enorme rare skiftingen. En op plakken werd worstje en over plakken totaal net. Maar ons zit er helemaal om. Zuidwest is een wat stabielere wien hier en wat meer. Dus de geluksfactor wordt denk ik ietsje minder mooi. Die wat minder, dus het komt meer op stuurmanschap om. Ja, nou ja, dat is sowieso wel. Ik als mooi skiftende win is het natuurlijk kerst op ziekje. Maar daar zit meer mazzel bij. Ja, hier een stabiele zuidwesten wind die komt meer uit in je richting mooi. Ja. Wat is de beste tarriering? Hoe warm je je team op? Nou, ik heb 2 keer voor de kampioens, dan hebben we wel vaker 2 keer ga ik het hellen en een paar keer voorzitten dat het net, nou als dat je niet bemanning is te zeggen van nou we doen morgen gewoon, ja, krijg zoals we gewoon doen, nou dan best wel abnormaal aan de gang, want dat zou is normaal ik net. dus hij zei het wel, ja? Ja, hij zei het wel, ja. Maar ik bedoel, je kent er net zo vol aan. Ik bedoel, als je begint te praten, het is bij u één keer totaal lamslijn, wisten we net en dan best misschien al slaast in de krant. Die spanning komt toch ja, maar of de hartstikke machinaal net en dan vaast heel licht trot wetter. Ja. Maar als je al wat voor in 16 begint, dan vaart het al een stuk noffelijker in. Ja, nou ja, dat is Sabisa. Hoe is het met die team? Want ook bist je de rust zelf, maar is dat met die team exact? Ja. Wij gaan een programma maken met het team. We zijn Jochen Jelien begonnen in Lietse A, dus daar ben ik van 0 uit, van helemaal achteruit ben ik kampioen geworden.
zit ik om pro de druk op met destijds de SN en dergelijke. Nou, toen ben ik in de BNC, in de C-kampioen geworden, in de B2. Dus die altijd wel spannend. Maar eigenlijk hebben we er nooit les van aan. Nee. Van een bepaalde spanning. Dat we het rood ierzakje op het bepaalde moment. Dus, Maar je hebt er wel hoor nou, ja, toch? natuurlijk, we hebben het wel hoor. Want Ja. normaal je verwacht je altijd wel een mindere wedstrijd. En die hebben we er net aan, dus we hopen niet dat die morgen komt. Nee, dus, nee. Maar ja, het kan een keer gebeuren. Ja, nou ja. Maar ik heb er net vanuit, Ja. dus we doen er alles aan om het zien te laten morgen. Ja, en de hest een stabiel, goed team. Ja, zeker. We hebben al 8 of 9 hierbij in hetzelfde team. Hele lietse wisseling, dus wat dat betreft, weet iedereen wat het warm wordt. Ja, dat is het allerbelangrijkste, hè, dat je goed op een koning spelen binnen. Ja, maar het is ook al vaak zijn. Oh, deze even steen blijven. Het is al vaak zijn. Ze kwamen dus natuurlijk op een scootje zonder dat ze in enkele kennis van een boord of wedstrijd of wetter hielden. Ja. En toen vroeg ik Jaap even van nou, hast nou dan ik een adviseur? Ja, die heb ik. Dus ik denk van nou, die zullen wel alle soorten wedstrijden. Maar nee, hier krijgt ze volle verstand van verschil in het begin als je maar in mijn koor. Ja. Dus dat vind ik wel verschrikkelijk knap. Dat zo'n leerproces in zo'n kwarte tijd misschien al een trom maken. Als dat nou om het kampioenschap in A-klasse is. Onvoorstelbaar. Ja, ik vind het heel knap. Ja. Maar er zit ik een hele jonge skippertje in hoor, die het nou nog op nummer 1 staat, en dat is Klaas Cuperus. Andor, is het eten op en of ben je al richting de tent? Hoe zit het? Ook even om je heen zeggen. Nee, er zit nog heel tijd gewoon te eten. Dus dat zie ik nog wel even terug in. Want er wordt nog volop eten maken, Sjurk. En de spanning, dat is eigenlijk een beetje het haatthema. Hè? Je had het echt voor hem. jou binnen de mem van Klaas Cuperus, van de skipper. Is het een beetje zenuwachtig voor morgen? Ja, toch wel. De spanning wordt nou wel heel groot, ja, inderdaad. Ja, het is of kampioen of 1, 2, 3, 4, 5, 6 maar. Hè? Maar had je er zat dichtbij binnen? Ja, dan was ik iets van, het ken nou. Hè? We zijn er zat dichtbij, nog nooit zat dichtbij wist. Nee, dus ja, begin ervoor, toch? Ja. Ja. Jou binnen de zus van Klaas, maar ik weer de vriendin van een van de bemanningsleden. Ja. Hoe is de spanning voor jou? Nou, ik vind het heel spannend, ja. Ik denk dat wij het op een wal spannender vinden dan dat die jongens het op het skip vinden. Ja, dat zoek ze. Die zitten vol concentreren op dat skip en die doen hun ding. Maar ja, Jim had het hier op de wal, mijn radiootje, alleen maar wat ze aan te volgen. Hoe zie je dat wel, morgen? Morgen zitten wij vooraan en we zijn gewoon zien wat ze doen en wij kennen er helemaal niks om verhoren. En dat is eigenlijk best wel moeilijk, want er zit er maar, wij zitten echt vol spanning altijd. Soms zitten we echt zo van, wat er gebeuren? Ja. Wat doen ze nou? Ja. Nou ben je natuurlijk ook wel eens kritiek zo nou en dan van, we hebben dus die slag nou, die is toch volle beter. En, Dan wie die pak kritiek, dat. de Joert denk ik wel. Ja, Joert weet wel heel erg, maar meestal heb ik wel, dan pakt het toch goed uit en denk ik, oh ja. Ze weet het huis wel. Ja. En ze is goed ziels van de week. Ja, dus daar ben ik super. gewoon super trots op ze. Ja, echt. Ja. De hele bemanning. Ja. Geweldig. In een team en we zijn super trots. Ja, want dat is hartstikke gezellig. Het is inderdaad in je team. Altijd, ja. Maar ja, stel nou dat Klaas morgen weer een verkeerde slag maakt en de bemanning. Is het dan extra dat het team misschien wel een beetje uit elkaar valt? Denk het net. Nee, ze zijn met elkaar. Ja, ze doen alles met elkaar. De minne dingen, maar de geweldige dingen ik natuurlijk. Nee, dat is een super team. Daar hoeven we net doorheen te zitten, dat weet ik zeker. Ja. En Jim, is je hem wekker vannacht of komt dat al wel goed? Nou, ik wil denk ik de laatste nachten al, ja. De spanning die is dus volop aanwezig. Ik bij de verhaalje die het mij winnen. Ja. Nou ja, die spanning die rint ik bij Jim volgens op. Nou zeg ik van de morgen wat, Jaap. Misschien is het een tip. Zullen we het even sjenlitten, jongens? Misschien kun je hem dat bij een scootje ik even doen. Zo, je wordt maar een bepaalde soort glade... Wat is dat? Chippen? Green chippen? Dat doet Ja. Lucas Bauma bij zijn scootje. Misschien kun je hem dat ik doen, Jaap? Ja, ik denk dat het meer ouder remmert. Maar Oh. die hoorde ik net zo goed, dus Het remmet ouw, ik ja. weet het net. Nee, dit soort dingen... Nee, dit lijkt mij compleet onzin, eerlijk zijn. Want er zitten zulke moderne coatings onder. En dat is al je zag Glad. in het laboratorium alles precies uitrekenen hoe dat maakt. Maar iedereen Dat had zijn helpt eigen niet. Nee. recepten, denk Ja. ik. Ja. Je eigen koers varen. Dat is het allerbelangrijkste. Dat is wel mooi aan. Ja, en nou ja, die volgers van Jim, die zitten er ik bovenop. En Ja, die... zeker. We hebben sponsor daar al erachter. De Steurenbelt zit zo op, dus er zit een man of 50, 60 op. Dus Ja. ja,
Weer een fantastisch rijhoed. Ja, ja. Zal we even zien wat het waar wordt, mooi op? Yes. Ja. Nou, het is nog heel aardig waar, Oedijs. 22, 23 graden met zinnen en kans op een enkele bui of buiken. Dat interesseert er helemaal niks. De wien helpt on in de midden, joen en nacht ontkräftig of hut. Nou, er zit een hele grote marge. Fjouwer ontzaan uit het zuidwesten, dat zei de stal eerder Elke. Hudde woei. Ja. Hindert niks, had maar trok hier. Als het maar troggiet, hè? Ja, maar Ja. anders dan rijden we het net op. Nee, oors rijd je het net op, Elke. Toen zeiden ze het van de week al van... Zwaar je alsjeblieft dat je op vreten al de genoegpunt nee. Maar helaas, dat is voor mij nog net zo. Nee. Er mat zield worden. Ja, zeker. Ja, en daar ben wij... ja, en dat ken ik. En daar ben wij morgen ik weer bij vanzelfs, met het Scootjesjournaal. De finale. Hier, op een lemmer, de Iselmar. Tegen dank Elke, tegen dank Jaap en een heel soort succes. En graag onmoon. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.